Wordt het al wat droeg? Ja, dat is wel wat droeg. Dat is nog een klein beetje, maar het is wel iets dichter. Ik ben hout aan het sprokkelen. Kijk, dit komt allemaal uit de bomen van die kraaien die daar aan het nestelen zijn. Ja, want wat hebben we hier? Een soort roeken. Ja, dat is ontzettend veel. En we hebben niet alleen roeken, we hebben ook reigers in de bomen. En vroeger stonden hier meer bomen. Dus was het rianter voor al die vogels. Nu moeten ze veel meer vechten voor hun plaatsje. Ja. Haast hier hele mooie groen. En dat komt mooi, denk ik dan, omdat je het nou jaren, honderden jaren al blad valt je deel, vertaat mooi. En dan krijg je mooie groen. Mooie groen om in te werken, hier. We staan hier nu bij uw keizerskroon. Nou, dat is echt uw pareltje, hè? Dat is dus het mooiste wat er is. Dat dit bloeit. Ongekend. Wat is dit voor plantje? Zomerklokje. Maar al die mooie bloempjes die zo mooi op zo'n staaltje hangen. Ja, nou ja, wij hadden steense plantjes. En steens, dat weet je, dat we een stenen huis, een verdedigbaar stenen huis, hè, de adel zie je het hier, de machthebbers, kan ik wel zeggen, die hebben een sterk huis nodig. Dus een steens. Die schotten die daar staan, die zijn later neergezet om aan te geven waar de staat er precies gestaan heeft. Dus dat is op die plekken heeft hij gestaan. En je ziet, dat is een vrij groot gebouw geweest. Dat was ook een adellijke familie die hier heeft gezeten. En nou ja, hier word je nog aan herinnerd wat hier vroeger is geweest. Achter hem staat nog een heel mooi plakje lonkroot. Je ziet hier links ik een prachtig mooi plakje lonkroot. Bloeit nou geweldig mooi. En daar verderop heb ik nog een plakje. Ja. Hier halen we dan eens even hier tussenuit. En dan maak ik een mooie slinger. En dan lijkt het dat mooi, dat lonkroot nou, mooi staat te bloeien op het moment. Zulke dingen, daar ben ik meer mee bezig. De man met aan ontskoffeling en taken oprijden. En ik maak je dan. Ja, mooie idee van plantjes, bloeiende planten. Kan die daar uiteindelijk heen? Ja. We hebben een aantal vrijwilligers die komen uit heel Friesland met de auto hier naartoe om hier te werken. Ik woon hier 100 meter vandaan en ik voel me echt bevoorrecht. Het lijkt hier al zo lang. Het is oud. Dus, nou ja, daar nou om mooi werkers als vrijwilliger, om dat nou eens zo mooi te houden. Ja, dat vind ik, dat jouwt een heel goed gevoel. Nou? Je zit er lekker in de skiernis om te verrotten. Ja, ja. Koffie! Koffie! Maar eerst koffie, heb ik begrepen. Ja, we moeten nou koffie drinken, zuider. Dus, daar zijn we achterom.